De winst van de rechtspopulistische partij AfD in de Duitse verkiezingen vanavond protesteren tegenstanders in Berlijn bij het overwinningsfeest van de partij. De AfD wordt met ruim 13% van de stemmen de derde partij van Duitsland. Ook in andere Duitse steden als Keulen en München gingen tegenstanders de straat op. Honderden demonstranten hebben zich verzameld op het Alexanderplatz in Hartje, Berlijn. Ze zoeken naar verklaringen voor de winst van de AfD. Ik glaube, es herrscht viel Angst und so. Und vielleicht auch eine Art, also dass Leute nicht, also wirklich keine Alternative sehen und das dann als Alternative wählen. Honderden demonstranten zijn samengekomen voor het gebouw waar het AfD-bestuur de overwinning viert. Jullie partij is scheisse, roepen ze. Daar trekt de AfD-aanhang zich niets van aan. Binnen is het feest. De politie bewaakt het gebouw waar gevierd wordt. Ganz Berlin, hasst die AfD! Ganz Berlin, hasst die AfD! Nou, heel Berlijn, ook in de hoofdstad leeft een grote schare AfD-stemmers. Hier staat, wer schweigt stimmt zu. En het gaat ons daarom zich te positioneren tegen de AfD. Tegen den rechtsdruk der gerade stattfindet in Europa. En te zeggen, we nemen het niet hin dat de Hass normalisiert wordt. Maar wat betekent dat nemen we niet hin? Dat we ons hier hinstellen en een klares Zeichen setzen. Und sagen, wir stehen hier und wir werden es nicht akzeptieren. Das auf einer Demonstration. Aber die AfD ist demokratisch gewählt worden. Klar, aber das ist kein Argument, hier demokratisch zu stehen und dagegen zu protestieren. Auch auf den Straßen von Frankfurt und Köln gingen Menschen gegen die AfD die Straße auf. Wir sind heute Abend hier, weil die AfD mit 13% in den Bundestag einzieht. Eine offen rechtsradikale Partei. Wir sind schockiert darüber. Die Demonstranten in Berlin vrezen, dass Deutschland rechtsradikal beginnt zu werden. Da ist kein Zweifel, das sind Neonazis. Da gibt es keinen Zweifel, da gibt es, man kann es nicht anders sagen. Also wer es anders sagt oder durch die Blume sagt, der lügt einfach oder der verschleiert die Tatsachen. De AfD-Parteileden hebben het gebouw inmiddels verlaten.